Hoi, jongens en famkes. Hoor je hem extra van voorlezen? Nou, speciaal daarvoor binnen de les maar 4 weken. Van 11 tot en met 29 september. Want voorlezen is net alleen nog heel leuk, het is ook nog belangrijk. En speciaal voor de bijen van 12 tot 18 jaar binnen de boekjes ontwikkelen. Ik ben boekjes van Tomke en ik ben boekjes van Kuimper. En die kwam al in de bibliotheek. En het thema van dit hier is wetter. Wetter? Ja, wetter. Wist wel? Rijn. Rijn. In bad. Ja, lekker spetterie in de plassen. Bloemwetter, Jan? Ja, en skiermaatje, maar daar hoor ik net zo van. Nee, daar hoor ik echt net zo van. Maar weet je wat wel heel leuk is? Superleuke vaststellingen in alle bibliotheken. Janneke Brakers komt en Donswiel komt. Donsje met Tomke. Dat is hartstikke leuk. Surf op ontdekdewiet.nl welke vaststelling waar is. En scroll die in.